Sjoe Còig Criomagan Lorg in je lachen in your inventions Victorian Era. Ik aarde voor Còig Alexander Graham Bell a phone en ochje Jake Shachket se shia. Agus vejen viachken bij ahoy en doi a beard valt je goed in de tuinje in de phone. Say hello a hakken je nu. Ik aarde hehe. Ga je hier het relen van Talu afgelog aan een ochje Jake Shishket se 3. Wij je waar rei ik het Paddington agus Farrington aan een luning. Ik aarde a 3 ga je hier het bicycle a groeig en een ochje Jake Kuget se nu. Wat kuile woord tasje heet agus kuile wik ik a goel. She penny farthing en tenne me weet agus vet overzacht deden we glachtig. Isaac Alef ja, hoe continue dat Carl Benz het motorcar aan een ochje Jake ochje se Còig. Had ook 3 keilichen hier. Hij had Jake naar Beloje na 4 miles se noord. Agus mu jedig aan een ochje Jake negen se Còig huk na braden lumière na kiet jalvin glosetach Victorian Victoria niet. Bij cinematography en tenne me wacht in de show get de she filmeken haken orde en nu.